5 jaar was, toen heb ik botkanker gekregen. Ja, toen moest hij geamputeerd worden. Joël, het is eigenlijk wel een bijzondere dag, Joert, hè? Ja, zeker. Ja. Ik ben vandaag 10 jaar kankervrij precies. Dus ja, een hele bijzondere dag. Joël is sportfanaat. In november 2016 lukt hij onder alarmbellen. Een sportprothese waar het net vergoede. Foppe de Haan en sponsoren zorgen doe voor Jilt. De prothese is er likwijls nog net. Nee, ja, die sportprothese is in principe echt voor tennis, zeg maar. En ik heb al eens 1 getest. Maar die beviel me niet zo goed. Dus we zijn nog echt verder aan het zoeken naar een goeie. Want ja, als het allemaal is gelukt natuurlijk, willen we wel het beste van het beste. Maar wel een bleed in Brooklyn. Oorlier is Joël nou aan het trainen. 3 keer in de week in Hoorn. Ik kan hier gewoon veel harder op rennen, omdat hij ook veert natuurlijk. Maar ja, een fantastisch gevoel voor de eerste keer zeker. Oud-bondscoach van de Paralympische atleten Frank Dik is de trainer van Joël. Hij zocht potentie in de jonge atleet. Laat je knie wat meer doorkomen. Als je dit vergelijkt met zijn eerste half jaar, ja, dan heb je een enorme sprongen gemaakt op alle gebieden. Zowel op zijn 100 als de 200 als de verspringen. Ja, het is nu kijken of dat dit jaar doorzet, want dat is natuurlijk wel waar het om draait. Het gaat niet om 1 jaar, het gaat om meerdere jaren. Hoeveel records heb je op je naam staan? 8 Nederlandse records. Ja. 8 Nederlandse records. Op de 100 meter, op de 200 meter en op het verspringen. Het voordeel voor de Paralympische sporten is dat hij jong geamputeerd is en eigenlijk gelijk is gaan sporten. Het ene record naar het oren dus. Maar Joël is op sportmet een allesfretter. En Biglik zegt een goede tennisser. Hij moet 1 ding doen en dat is prioriteiten stellen. En dat is op een gegeven moment in aanloop naar een belangrijke wedstrijd niet 6 keer gaan tennissen in de week. Je prothese aantrekken in plaats van hinken. Dat soort dingetjes. En dat zijn dingen die moet hij leren. Hij heeft de leerschool gehad het afgelopen jaar, want hij heeft zijn teen redelijk zwaar gekneusd. En dat leverde dus bijna op dat hij niet mee kon doen aan het NK. Ja, daar moet ik wel wat beter mee om leren gaan. Ja? Zeker. Ja? Ja. Ja, en uiteindelijk is mijn doel toch wel om naar de Paralympische Spelen te gaan. En dan het mooiste zou zijn om nog een medaille te halen ook. Dus ja. We zitten heel veel te praten over sport, over de toekomst. En het enige wat ik tegen hem zeg is van vergeet niet waar je vandaan. In 2020 ben de Paralympische Spelen in Tokio. Is dat helder? Ja, kijken hoe realistisch dat is voor 2020 al. Geen idee. Geduld is gewoon een zaak.